zitten hier met twee broers aan tafel, de broer Suiker en de broers Jansen. En die hebben zojuist een liedje gezongen op de voorselectieavond voor Jokes, Opus Jokes liedjesavond 29 oktober. En nu hebben we een aantal vragen voor deze heren. En onze eerste vraag is, van, wie heb je eigenlijk gerepeteerd? Nou, daar kunnen we natuurlijk heel goed antwoord op geven. We hebben het voorrecht dat er hier een neven mij zit, die heeft een studio. En door repeteren we altijd. En het leuke ervan is dat we het op kunnen nemen en dat we er dan ook terug kunnen luisteren. Dus we kunnen altijd de dingen eruit horen en zeggen van, oh wacht even, dat is ook niet lekker. En zo repeteren we eigenlijk altijd. De Polonaise, nou wat is de langwees toch in de kans met de rechten en dan de linken. Ik ben naar Oeterborg en dan is die nu vast. Nou ik dan deur en komt dan Hulstop. Ik ben hier en de nooit is wat. Die Oeterborgse, de Polonaise. Ik maak de Oeterborg en op dan veel succes. Ik maak de repeteren, dat valt eigenlijk altijd samen met gezelligheid. Mag ik er goed op maken? Kijk. Nou, helemaal goed. Hey, en je hebt dus net al gezongen een keer. Wie is er dat bevallen? Ja, het ging eigenlijk precies wie we het gewild hebben. En ja, zelfs wie noemen het, de pasjes die gingen vanzelf. Ondanks dat we die eigenlijk niet gerepeteerd hebben. Maar ja, ik bedoel, we hebben het nog maar zo kunnen zingen zoals wij woelen dat het overkwam. En ik hoop dat de andere mensen dat ook zo ervaren hebben. Dus, En nou misschien een beetje een onbeschoefde vraag, maar zit je bij de laatste veer dadelijk? Oh, die wil ik wel even antwoord op geven. Nou, dat weten we natuurlijk niet. Nee, we hopen dat, ik snap die vraag natuurlijk, dicht hoop zetten vind ik fijn. Maar... ja, we net zoals alle andere mensen, we repeteren een nummer. Daar stonden we achter, net als alle andere artiesten. En hopen dan dat het hoerige ogen gaat groeien. Hartstikke bedankt. En wij zijn dus inderdaad ook heel erg benieuwd of ze in eerste instantie bij de laatste 11 gaan komen. Maar daarna natuurlijk ook bij die laatste 4. Nou, wij staan hier nu bij de voorzitter van Jokes Jokscommissie, Don Lamberts. En bij mevrouw Klaar Boots, die in de vakjury zit vanavond, om te gaan kijken welke 11 liedjes er straks doorgaan op Opus Jokes. En we zijn dus benieuwd wat uw ervaringen zijn van deze avond. Mevrouw Boots, wat vindt jij tot nu toe van de liedjes die je gehuurd hebt? Nou, ik moet zeggen dat ik het niveau verrassend hoog vind. Ik kan me herinneren vorig jaar dat het wat minder was. En dat het dit jaar echt heel moeilijk is, omdat er heel veel goede liedjes bij zitten. Dus ik ben erg benieuwd wat eruit komt. Nou kijk, en meneer Lamberts hebben natuurlijk ook al lekker meegemaakt deze voorselectieavond. En is er iets anders aan deze avond dan dat de voorgaande jaren was? Aan zich is aan de avond niks anders. Maar iedere avond, ieder jaar is het toch een afwachting van de kwaliteit van de liedjes. Dit jaar 36 liedjes, vorig jaar 25. Een paar schrijvers hebben zich vorig jaar een sabbatical jaar gegeven, zo heet het, en die zijn dit jaar teruggekomen. En klaarblijkelijk vindt ze dat dan toch terug. En de kwaliteit van de liedjes, inspiratie is terug, maar ook bij nieuwe schrijvers. Ik moet zeggen, ja, dus qua kwaliteit super, ja, leuk. En je hebt nu alle liedjes eindelijk keer gehuurd, dadelijk komen ze nog een keer in de korte versie voorbij. Denk je dat er dan nog iets verrassenders gaat gebeuren? Of denk je dat je al een hoop hebt besloten op dit moment, als jury ziende? Nou, dat kan natuurlijk... ik voor mij heb mijn besluit wel genomen, maar mijn buurman kan er ganz anders over denken. En als ze dan 11 meningen bijeenkrijgt, dan kan ze toch een hele verrassende uitslag krijgen. Ja. Dus ik ben erg benieuwd naar het resultaat. Ja, en met de ganse jury en ik denk ook met Don Lamberts zijn we natuurlijk ook heel erg benieuwd naar het resultaat. Maar dat zullen we pas weten op het eind van deze avond. Ook hier zitten weer veel heren aan tafel, veel markante personen mag ik wel stellen. En ook zij hebben zojuist een liedje gebracht op de voorselectieavond voor Opus Jokes liedjesavond. En nou vroeg ik me af, wie heb je eigenlijk gerepeteerd? Niet, nee. Gaar niet gerepeteerd? Dat geloof ik niet, want je had namelijk ook geen tekstblaadje voor de neus liggen.
Bart, ik kan er wel antwoord op geven. Nou, ik heb 2 weken vakantie gehad in Italië en dat heb ik iedere dag geoefend. Als ze u valt, hoest je zien. Toes met vastgelopen wandels, hoes, geen deuren open met ons wij, we weten niet of het kan, maar we nemen het dan de toes met vastgelopen wandels, hoes, de deuren open met ons wij, dan stijgen netten in café. Het is een feest voor één, daarop bestellen we wandels, hoes en koes hierheen. En we gaan op niet naar hoes, en we gaan op niet naar hoes, want overal is toes. Ja toes, ja toes, ja toes, ja toes. Ja, dat was duidelijk. Gekoste tekst in ieder geval. Wie denk je zelf dat toch liedje is aangekomen hier in de zaal en met name bij de jury? Nou, ik heb begrepen op de bundsel dat de boxen, dat is links en rechts een box. Dus ik denk dat de mensen in de zaal het gehuurd hebben. Dus het is, wat dat betreft is het goed aangekomen technisch. Maar technisch gezien is het goed aangekomen. Maar wie zit het dan gevoelsmatig wie het aangekomen is, Ruud? Dat zul ik eigenlijk niet goed kunnen zeggen, want ik ben niet degene die door gevoelsmatig moet oordelen. Ik vond het zelf, en dan maar een beetje op de deur instampen, dat we niet de beste repetitie, als ze dit als een soort van repetitie beschouwen. Als ze alles bijeenpakken, was het niet de allerbeste keer dat we het gedaan hebben. Maar van alle 3 keren dat we het gedaan hebben, was dit de minste, denk ik. Maar wie groot acht je kans om straks in oktober ook op de liedjeshoven terecht te komen? Ja, maar dat is dat niet zo lastig om te zeggen. En ik kon ook niet de clichés uit de kast trekken dat we allemaal het heel goed ons best hebben gedaan. Lastig. 36 liedjes. Wie meer liedjes zit er zien, wie meer liedjes zit er meestal bij zitten, waarvan ze 6 die zien het weer bij de laatste 11 te zitten. We hebben er ook 11 bijeen. En of het dan zo wiet mag komen dat we bij die 11 mogen zitten, dat is uiteindelijk niet aan ons. En dat is kei lastig bepalen. We stonden achter ons liedje, we vinden het kei leuk om te doen. En als de jury en de zaal dat ook vindt, dan zitten we erbij. Ik denk 32% kans, ongeveer. Ja. Een derde deel kans geven ze zichzelf. Wij zijn natuurlijk heel erg benieuwd straks of ze daadwerkelijk bij die laatste 11 zien en dan misschien wel bij die laatste 4. En dat zullen we dus weten als de jury straks weer oordeel heeft gegeven. We waren Toes vanochtend hier, nummer 13. Liedje nummer 13, Toes. En op vandaag verder met een tango, liedje nummer 9. We blijven Toes. Op 22, we blijven Toes. En de jokers gaan, is er nog toch op bij. Liedje nummer 3, als de jokers gaan, dan ga ik. Liedje nummer 3. En inzichtste, liedje nummer 10. 10 ten inzichtste. Dan denken we ze Marie er nog aan. 26. Maar wat een bums. Wat kan je nu meer zeggen? 31. Nou, wat een bums. Dat is ons op het lief geschreven. 23. Dat is dus op het lief geschreven. We hadden nummer 13 al, maar nu ook nummer 12. Ja! Nummer 12. Uig, wat een rie, wat we al hebben. Nummer 6. Uig, wat een rie. Nog, als we deze 10 gehad hebben, het 11e. 11 op 11. Ja! Nummer 14. 11 op 11. Nou, we staan hier bij in eerste instantie een van de 11 liedjes die doorzien. Was van harte gefeliciteerd met in ieder geval ook plaats op Open Sjokes Liedjesavond. Wie vult het als ziende de zanger van dit liedje? Al moet ik dit zeggen, ja, dat vult tof. Alleen maar tof of is er nog iets aan toe te voegen misschien, Bram? Ja, daar is zeker wat aan toe te voegen.
als ze met een wedstrijd meeduist, dan hopen ze dat ze wint en dan hopen ze dat ze zo mogelijk komt. En de eerste stap in deze wedstrijd is om bij de eerste 11 te komen. En dat is geluk en dat is ook wel het vereiste om ook iets met het Vastelovens liedje kunnen doen. Als ze namelijk niet bij de 11 zit, dan kan het liedje waarschijnlijk in een lijn en kunnen we nu met de verschijn. Dus we kunnen in ieder geval nu aan het grote publiek laten zien wat we tof vinden om te doen. En daar zijn we blij mee. Kijk aan. En wellicht had je het al gezien, maar Frans staat hier ook bij en Frans heeft het liedje gemaakt. En Frans, wie vult het voor dich? Dat ik een liedje gemaakt heb of dat ze doorzien? Allebei. Allebei tof. Ja. Allebei tof. Net wie de uitslag bekend wordt, was er een jong die viel enorm op, want het sprong letterlijk een gade in de lucht. Wie vult het nu om ook door te zien? Al was ze de 11e die genoemd wordt, maar waarschijnlijk had het wel een hele speciale reden. Ja, juist omdat we als 11e genoemd worden, de best wachten, de spanning is al de ganse avond, 36 liedjes mee. De spanning bouwt zich op de ganse avond en dan komt de uitslag en dan denk je, nog 10 nummers denk je, nog één liedje, er zijn er nog heel veel die genoemd kunnen worden, waarvan ze zelf zegt, die zijn goed. En als ze dan zelf genoemd is als 11e met 11 op 11, dan springt ze 5 meter omhoog, echt. Maar fantastisch, geweldig, want nu nog liedjes om, dat is ultiem. Kijk, en met het liedje 11 op 11, wie zit je tot dat liedje gekomen? Ja, wie zien we tot dat liedje gekomen? Ik weet het niet. Hij heeft het geschreven. Nou Tim, wie bent al bij het idee gekomen? Heel eerlijk, we hadden eerst een ander liedje en dat liedje hadden we klaar en ik ging naar nou toe. En ik denk een half uur van tevoren zei ik tegen Duik van de Vlak voordat ik naar nou kwam, ik schreef nog even wat een alternatief. En dan kwam 11 op 11 kwam heel snel door. En 11 op 11 is bij ons in de vriendengroep dat tijdstip. Dat wordt altijd gevierd met een pilsje en geproos en gefeest. Dat is gewoon 11 op 11 is altijd 's morgens en 's avonds is het gewoon vastelovend. Maar nu 11 op 11, bij de laatste 11, op naar oktober en dan 11 en 4. Zit je bij die laatste 4 straks? Ja, dat zullen we 21 oktober zien. En wie denk je er zelf over? Of wat hoop je stiekem? Heel cliché, maar meer als die best doen, dat gaat niet. Dus we doen ons stinkende best. We gaan van een fantastische avond genieten in de nieuwe Honerstal, de nieuwe Maaspoort. En het wordt een fantastische avond, wat we ook weer. Zoals je ziet, zien we voor de helft met hetzelfde gezelschap als straks. Maar voor de helft hebben we een vrouwelijk gezelschap erbij cadeau gekregen. Want in eerste instantie natuurlijk erg jammer, we hadden ook net gevolgd met de Polonaise. Maar daar ziet je helaas niet mee door. Maar je hebt wel het geluk dat je samen met Veren toch nog wel een liedje hebt bij de laatste 11 liedjes die wel naar open showkes mogen. Wie vult het? Wie dat vult, Nicole, ja geweldig. Ja, super. Ik vond het ook een lastige avond. Ik vond het moeilijk om in te schatten welke liedje. Er schoten er wel een paar bovenuit, vond ik. Maar dan waren er heel veel op eenzelfde niveau. Dus ik kan me voorstellen dat de jury het heel moeilijk had gehad. Dus de verrassing was des te groter dat we er toch bij waren. En de vriendschap dus ook, ja. Dat kan ik me goed voorstellen. En voor ons zal het wel een beetje een dubbel gevoel zijn hier, of niet? Ja, blij, maar inderdaad dubbel. Ja, we hadden 2 volgens mij goede liedjes. En ja, blij dat we er meteen doorzien natuurlijk. Maar je hebt niet alleen een nieuwe samenstelling in de Maaspoort, want je hebt ook een nieuwe samenstelling en nog kwartet. Want Bibian heeft voor het eerst maar nog meegezongen. En Bibian, wie was dat voor dich? Ja, super. Ik was oké blij wie ze me vroegen. Ik dacht, yes, ik ben de nieuwe Bernie. Nee, het liep ook een beetje op Bernie. Ja, Bernie en Bibian, allebei met een B. Nou, en wat dit dus gaat weren, ook op open showkes. De laatste 11 zien inderdaad ook bereik. En nu nog op naar de laatste 4. En we zien er staan. Wie kom ik in de aandacht? Maar doe even op die. Wacht even, doe even op die.